Hoe was het afgelopen seizoen? Superleuk. We hebben een theatershow gedaan, Fiesta. Kleine Pater Moeskroen meets The Pokes. En dat werd heel goed ontvangen, werd goed bezocht. En we hebben er heel veel plezier in gehad. Hele vrolijke feel-good show met een lach en een traan. En een schitterende finale in de foyer. Dan spelen we nog een toegift met... veelal met een plaatselijke blaaskapel of harmonie die nog een paar liedjes met ons meedoet. Dus ja, het is gewoon genieten geweest. We hebben er vooral heel veel plezier in. En mensen die ons kennen en komen, ja, die weten dat. En als je naar Pater Moeskroen komt, dan heb je gewoon een leuke avond. Dat is een garantie die kunnen wij geven. En Pater Moeskroen is een goede inspiratie voor menig artiest. Ja, ja, dat klopt. Ja. Ja, onze liedjes zijn veelal gecoverd en gebruikt. En enkele keer ook misbruikt. Maar ja, dat klopt. Ja. Heel veel artiesten die putten uit het Moeskroen repertoire. Ja. Wat doet dat met jullie als je nou opeens bijvoorbeeld Joost in het land hoort in een ander jasje en hele feesttenten erop los ziet gaan en dat je denkt van, ja, dat was ons liedje. Nee, ik denk, dan was het een goed liedje, want anders werd het niet gecoverd. Nee, dat is ook een ontzettend leuk compliment. Als je liedje zo goed genoeg is dat een ander het ook wil zingen. Ja, ik zie het als een compliment, dus vooral doen. Ja, ik vind dansen, die is ook al vaak gecoverd, maar dansen met een heerlijke Braziliaanse-achtige beat of zo eronder. Of aan jou denk ik het meest. Ook een zomerliedje, lekker iets meer, ja, ik zou ze allemaal, ja, ze zijn allemaal leuk, dus ik kan niet kiezen. Gewoon, dus er kan nog veel gebeuren, zeg maar. Ja, we kunnen voorlopig nog niet stoppen. We hebben nog heel veel te doen, ja.